Netwerken van thuiswonende ouderen zijn stabiel in de kern, maar veranderen toch ook wel. Er komen mensen bij, er gaan mensen vanaf. Niet alleen familie en vrienden, maar ook wijkverpleegkundigen mogen we rekenen tot de netwerken van ouderen. En daar zit best wel wat verandering in. In hoeverre is dat een probleem? Dat is een probleem omdat ouderen steeds langer thuis moeten blijven wonen. Ik zeg moeten, want de overheid trekt zich een stukje terug. Maar ouderen willen ook liever zo lang mogelijk thuis blijven wonen. Maar dat legt heel veel druk op het netwerk. Er wordt meer verwacht van familie, van vrienden, van buren, maar ook van die wijkverpleegkundigen. Dat ze samen moeten werken, samen met die buren en die familie en die vrienden. Je hebt een risicopreview gehad. Wat kwam daaruit? Ouderen die aanwezig waren, die gaven aan dat het herkenbaar was wat het onderzoek tot op heden heeft opgeleverd. En zij waren heel actief met het aanvullen met voorbeelden die ik zelf nog niet kende, zoals een scheiding op hogere leeftijd, die heel veel impact kan hebben op het netwerk, hoe dat verandert. En daarnaast waren ook wijkverpleegkundigen aanwezig. En het mooiste wat het heeft opgeleverd is dat een van de wijkverpleegkundigen zei, alles wordt een beetje minder. Het is allemaal net een beetje minder. We zien de kinderen wat minder vaak. De kleinkinderen die zien we niet meer of alleen via Skype. Het is lastig om vrienden te bezoeken omdat er beperkingen zijn voor met vervoer. Het wordt allemaal een beetje minder. Ik ben van plan om nu ouderen te gaan interviewen. En niet alleen ouderen, maar ook mensen in hun netwerk. Dus de wijkverpleegkundige, een huisarts, familie, vrienden. En dat zou ik graag op een aantal momenten in de tijd doen, om te kunnen vaststellen hoe dat netwerk nu precies verandert. Want als we weten hoe dat netwerk precies verandert, dan zouden we een instrument kunnen gaan ontwikkelen om dat netwerk beter te begeleiden, of te coördineren of te ondersteunen in die veranderingen. En als we daartoe in staat zijn, dan kunnen we kijken hoe dat gezondheidsuitkomsten beïnvloed zouden kunnen worden. Dus hoe we dat netwerk kunnen ondersteunen om tot betere gezondheidsuitkomsten voor ouderen te kunnen gaan komen. En wie gaat dat instrument gebruiken? Dat instrument is vooral bedoeld voor wijkverpleegkundigen, maar ook voor anderen die actief betrokken zijn in dat netwerk van ouderen. Dus ook familie, ook vrienden, om met elkaar te gaan kijken hoe dat netwerk tot betere gezondheidsresultaten zou kunnen gaan leiden.